Snowmobiles worden ze genoemd. En de Zweden zijn de eersten geweest die er wedstrijden mee hielden. Nederland heeft er voor het eerst mee kennis kunnen maken tijdens wedstrijden op de kunstijsbaan in Assen. Waarbij er nogal eens een paar uit de bocht vlogen. Dan gaat het sein voor korte tijd op rood om de coureurs af te voeren, waarna een nieuwe rit van start gaat. Voor deze introductieraces was een team van Zweedse coureurs naar Assen gekomen. Doordat één van hen uitviel, mocht de Nederlander Geerts enkele ronden meedraaien. Maar hem ontbrak het nog aan de nodige ervaring. Als in 1980 de eerste wereldkampioenschappen georganiseerd worden, zullen de Zweden wel op het erepodium komen. Net als nu in Assen.